Kick it! Hallo, ik ben Toon Heesters. Ik vak op dit moment bij Ruter-Wamduiven en Basra-Wamduiven. En wat ik in mijn hand heb is de Basra-Wamduif, wat wij zeggen inderdaad een nieuwe type. Die wij eigenlijk een beetje afgekeken hebben van het land van oorsprong. Het land Syrië en Libanon en Oost-Turkije. En daar hebben ze de Basra's langer gefokt en groter gefokt. En wij in Europa hebben eigenlijk het oude type. Die zijn wat korter van benen, korter van hals en inderdaad wat gedrongener. Maar ik vind eigenlijk zelf dat we inderdaad een beetje mee moeten gaan in het land van oorsprong. En ik vind eigenlijk zelf ook wel heel mooi dat ze wat langer zijn en wat langere benen. Langere hals en langere benen. Wat eigenlijk het geheel als duif inderdaad ook weer optisch een heel andere vorm krijgt. Met de aantrekkelijkheid van de Basra's, van de kleur die er zijn, die eigenlijk bijna uniek zijn. Het voordeel is inderdaad ook weer wel dat je verschillende kleuren met elkaar kunt kruisen. Wij hebben ze verschillende namen gegeven, maar in het land van oorsprong noemen ze alle Basra kleuren eigenlijk Riani. Maar wij hebben ze gesplitst in 4 kleuren. In Riani, Abrasdel, Schrabi en Abiat. En Abiat is inderdaad een doffe kleur, die bijna wit is, met een gouden hals. Schrabi is inderdaad geband met een gouden hals, met donkere bandtekening. En de Abrasdel is eigenlijk precies hetzelfde, maar dan wat lichter van kleur in de hals en in de banden. En Riani is inderdaad voor wat wij noemen dan blauw, met okerkleurige hals. En de doffer is blauw-zilver met een grauwkleurige hals. Maar ik heb inderdaad in de loop der tijd wel begrepen, of ook gezien, wat wij als Riani zien, dit is eigenlijk de doffe kleuren ook in duivinnen hebben en omgekeerd precies hetzelfde. Dus ik weet niet of het inderdaad wel geslachtsgebonden kleuren zijn. Ik bezig ben inderdaad om een nieuwe type te creëren, dat wil zeggen langere hals en langere benen. Is voor mij dat belangrijk om daarop te letten. Dus ik selecteer nu uit de dieren met de langste hals en langste benen. Dat is inderdaad die lengte krijgen die ik graag wil. En als summum wil ik inderdaad op den duur, dat is ook nog wat ik vooral mooi vind, is eigenlijk grotere koppen. Niet breed, maar wel eigenlijk in de lengte. Grote koppen, ik hou van duiven met grote koppen, aparte koppen en met een extreem mooie wam eraan. Hoe groter vind ik vaak bij wamduiven, hoe mooier dat het eigenlijk is. Dat is mijn doel. Oh, ik ben begonnen inderdaad, ik kom eigenlijk oorspronkelijk uit Reuzel. En Reuzel ligt dicht bij Mol, dat is in België. Daar hadden ze eigenlijk de wekelijkse dierenmarkt. En in die dierenmarkt kwamen kippen, duiven, konijnen, cavia's, daar kwam eigenlijk natuurlijk alles. En als kleine jongen ging ik vaak met mijn vader en moeder gingen we naar Mol, gingen we naar de duiven en naar de dieren kijken. En als er iets moois zat, dan namen we die mee naar huis en die zetten we thuis in het hok. Eerst was het een klein hokje, maar dat is langzaam uitgegroeid naar steeds iets groters. En dat we iedereen, mijn broer en ik, samen een groot hok hadden. Ik ben toen begonnen met Oosterse rollers en mijn broer met pauwstaartjes. En toen heb ik een tijd inderdaad die duiven gehad. Maar ja, toen ben ik inderdaad naar een andere school toe gegaan, naar een andere stad. En toen ben ik met duiven gestopt. Tot ik inderdaad weer ruimte had en werk had. En toen ben ik eigenlijk weer met duiven begonnen. Hoe ben je aan de Basra gekomen? Nou, de Basra ben ik inderdaad, de loop der tijd ben ik inderdaad een beetje inzicht gekregen hoe de duivenwereld werkte. Bij verschillende fokkers ben ik in aanraking gekomen en toen ben ik bij een Belgische fokker terechtgekomen. Dat was een keurmeester, Eddy de Keizer. En die had duiven zitten die ik eigenlijk nog nooit gezien had. En die zaten in de volière en er scheen op dat moment de zon scheen op die duiven. En de Riani, dat is inderdaad een blauwe kleur, die met een goudkleurige hals heeft. En die zat in de volière en de zon scheen op die hals van die duif en het was net of die van goud was.
Dus het leek inderdaad of er een duif zat met een gouden hals of een gouden hals. Ik denk van nou, dat is zo mooi. Die wil ik ook een keer hebben. Die had ik eigenlijk nog nooit gezien. En ook de vorm met zijn lel in de kin. Daar zijn wij inderdaad in onze Europese duiven zijn we daar helemaal niet gewend. En toen dacht ik, die combinatie, dat is iets moois, uniek, die wil ik hebben. Die had ik in België bij die fokker al besteld en daarna snel gekregen, of gekocht natuurlijk. Maar ja, in Nederland waren ze niet erkend. Dus erkend wil zeggen inderdaad dat er standaard van gemaakt is. En alle kenmerken op papier komen te staan. Hoe die duif, die wij eigenlijk in Nederland niet kennen, eruit moet zien. Dus ik in overleg met die Belgische man, die er wel een standaard van gemaakt heeft, hebben we samen, en in Frankrijk was hij ook erkend. En die standaard hebben we toen vertaald en in het Nederlands. En vanuit die standaard hebben we toen de duiven ter herkenning aangeboden in Nederland. En met de verschillende kleuren, een koppel oud, een koppel jong. En die verschillende kleuren hebben we toen in de tentoonstelling aangeboden. En de standaard die precies klopte bij die duiven. En zodoende heb ik inderdaad, dat is 20 jaar geleden, heb ik die ter herkenning aangeboden en zijn ze erkend in Nederland. Hier staat mijn laboratorium waar ik mijn duiven verzorg. Ja, ik ben er nog wel. Ik verwen ze eigenlijk wel heel erg, mijn duiven. Ik geef ze P40, een voermengeling, vitamine, mineralen, groentekorrels geef ik ze. Ik geef ze snoepzaad, ik geef ze onkruidzaad. Ik geef ze zelfs, als summen krijgen ze hondenbrokjes. En waarom dat? En dan zul je zeggen, waarom geef je ze hondenbrokjes? Want ik heb het idee, inderdaad ook de duiven die in het wild leven, dat ze dierlijke eiwitten nodig hebben. En de dierlijke eiwitten, die krijgen ze eigenlijk naar mijn inzicht niet. En ik denk dat dit een manier is om die dierlijke eiwitten in kleine hoeveelheden aan de duiven te geven. En je kunt een duif eigenlijk alles leren om te eten. En daar heb ik ze ook inderdaad, in eerste instantie lusten ze dat niet. Maar als je een paar dagen wat zuinig voert, dan vanzelf eten ze eigenlijk het voer wat je zelf voorschotelt. Maar ik moet zeggen, ik verwen ze wel heel erg. Snoepzaad met onkruidzaad. En natuurlijk, wat ik zelf denk dat heel belangrijk is, een mineralenmengeling. Ja, mooi. Van Pantagoon, die ik weer aanvul, vaak in combinatie geef inderdaad met snoepzaad. En daar eten ze eigenlijk vooral in het kweekseizoen eigenlijk ontzettend veel van. En naar mijn idee hebben ze dat ook nodig om de duiven, vooral de grote duiven die ik fok, om ze een goed beendergestel te geven en gezond te houden. Ik denk dat dat wel heel, heel belangrijk is. En wat staat daar allemaal dan? Dat zijn biergist en vitamine, die ik eigenlijk inderdaad weer een klein beetje over het voer strooi. En inderdaad, door middel van het voer, dat ze die eigenlijk naar binnen krijgen. En maak je het voer daar een beetje vochtig voor? Of Nee. Gewoon alles droog? Droog er ook gewoon overheen. Precies, ja. Combineer ik dat inderdaad een klein beetje eroverheen. En wat voor basisvoer is dat? Dat is inderdaad een kweekmengeling van de plaatselijke molenaar hier in de buurt. Dit zijn groentekorrels. Dat is inderdaad, ik geef ze groentekorrels voor wortelkorrels zijn dat inderdaad voor de rode oogranden. Er zit quarantaine in en op die manier krijg je, naar mijn idee, zijn de oogranden ook mooier bij de Bayreuther wamduif. En natuurlijk krijgen ze ook nog, dat ben ik bijna vergeten, waar eigenlijk duiven helemaal gek van zijn pinda's. Als je ze dat geeft, als je dat geleerd hebt, dan zijn ze wild op. Dan kun je ze ook tam mee krijgen, handtam. En dan zijn ze eigenlijk, en die combinatie van al dat voer, daar krijgen ze, vooral in het kweekseizoen, krijgen ze, en naar mijn idee, krijgen ze alles binnen wat een duif nodig heeft. Vooral in gevangenschap, zoals wij ze houden, moeten ze naar mijn idee alles ter beschikking hebben.
Nou, wat ik vooral leuk vind aan de duiven en het duivenhobby is inderdaad de gemeenschappelijkheid. De vriendschap die erbij samenhangt, het samen inderdaad voor duiven zorgen, erover praten, mee bezig zijn, maar vooral ook de reisjes. Vooral met mij, de grootste indruk heeft mij gemaakt inderdaad Wassenburg, de duivenmarkt, de grootste ter wereld, die eigenlijk elk jaar in Duitsland plaatsvond. Die eigenlijk een compleet dorp eigenlijk helemaal bevolkt werd door allerlei fokkers, handelaren, alleen maar duiven. Er kwamen mensen uit heel de wereld bij elkaar en er waren duizenden duiven te koop. En er waren liefhebbers die inderdaad wat duiven over hadden en die ze daar op de markt verkochten. En het hoogtepunt vond ik ook inderdaad om een keer te zien te hebben is in Nuremberg. Er is de grootste tentoonstelling van de wereld geweest. Waar eigenlijk zo'n 80 tot 100.000 duiven bij elkaar kwamen. Nou ja, daar had je dagen nodig om die duiven eigenlijk allemaal te bekijken en te zien. Dat was eigenlijk ongekend. Nou, de laatste tijd ben ik eigenlijk niet meer zo actief meer met showen. Nu fok ik eigenlijk inderdaad de duiven die ik vroeger had en die ik inderdaad weer herontdekt heb. Die ik eigenlijk zo mooi vind, die eigenlijk steeds in mijn hart zijn gebleven. En die fok ik eigenlijk inderdaad op de manier zoals ik het wil en wat ik mooi vind. En dat is niet altijd tentoonstellingswaardig, maar alleen wat ik zelf en vooral mijn mensen die om me heen, die ook diezelfde duiven waarderen. En wij samen waarderen, mooi vinden. Dat vind ik eigenlijk op dit moment het mooiste om te doen. Maar vooral vind ik het inderdaad interessant om duiven te creëren, kwaliteiten van duiven te zoeken. Extreme wam, extreme benen, extreme kop. Die bij elkaar in je hok te hebben en daar iets van te creëren waarna jij naar eigen inzicht iets creëert wat jij zelf heel mooi vindt. Dus het creëren. Dat vind ik eigenlijk het interessantst. Precies. Zoeken en creëren. Ik wil inderdaad, nou in ieder geval laten zien inderdaad hoe mooi duiven en duiven houden en alles wat erbij hoort, hoe mooi dat kan zijn. En daar zie je inderdaad, de laatste jaren zie je dat steeds verder afkalven, inderdaad dat er steeds minder interesse in is, in duiven en in duiven houden. En dat is natuurlijk wel jammer. En ik denk dat over inderdaad de vormen zoals wij die tegenwoordig georganiseerd hebben van tentoonstellingen, concurrentie, dat dat eigenlijk niet meer werkt. Ik denk dat het meer om vriendschap gaat, om de waardering voor levende dieren en duiven vooral, om dat met elkaar te beleven en te zien hoe mooi dat met elkaar kan zijn. Dus de hobby gaat veranderen, denk jij? Ik denk het wel. Ik denk niet meer dat het is zoals vroeger. Die massale grote tentoonstelling is voorbij. De markten worden steeds minder. Dus de gezamenlijkheid van vriendschap met elkaar in kleine settingen wordt naar mijn idee steeds belangrijker. Ook al is de wereld wel heel groot. Je hebt contact met eigenlijk heel de wereld. Ook voor de mensen die dezelfde duiven hebben en houden. Om daar contact mee te hebben, maar vooral in de digitale wereld en niet meer in de werkelijke wereld. Dit was hem alweer. Heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. We vragen jullie om de video te liken en te abonneren op ons kanaal. Ook vragen we jullie om een reactie achter te laten bij wie of welk ras we de volgende keer langs moeten.